bizarre momenten. Gisteren nog bijna aan de vooravond van een feestje en vandaag is het feestje voorbij. Sterker nog, het feestje is er niet geweest. Dus wat heeft het feestje verstoord? Nou, blijkbaar heb ik de commissie uit Provinciale Staten niet kunnen overtuigen van mijn goede bedoelingen. Die te maken hebben met het op de site hebben van de provincie van mijn cv. Die blijkbaar vragen opriepen. En uiteindelijk voor de commissie aanleiding is om kritische vragen te stellen. En die kritische vragen zijn niet al zodanig beantwoord dat het voor hun een, klaar zou zijn. Maar hoe kan dat juist nu gebeuren? U heeft 2 perioden gedeputeerden zijn erop zitten, 8 jaar gedeputeerde geweest. Er is nooit iets aan de hand geweest. Maar blijkbaar is dit onderwerp niet eerder aan de orde geweest. Misschien voor onderzoek of misschien was het niet eerder voor de commissie, voor de Staten, een reden om het te onderzoeken. En nu blijkbaar wel. Maar dat is toch opmerkelijk? Ja, maar die vraag moet u niet aan mij stellen. Misschien aan iemand anders. Ja, maar u zult daar wel een idee over hebben. Nee, zij doen hun werk. Integriteit is heel belangrijk voor een bestuurder, voor de politiek. Is in algemeenheid. Er zijn ook heel veel twijfels over. En als je aan een start begin van de nieuwe periode, moet die politicus die dat graag wil, die bestuurder wil worden, moet ook rekening en verantwoording afleggen. Ook op zijn integriteit. Maar wilt u daarmee zeggen dat u niet integer bent? Nou, blijkbaar hebben ze in het kader van dit onderzoek gevonden dat dat ik daar niet integer genoeg in ben geweest om als politicus, als bestuurder te functioneren. Wanneer voelde u voor het eerst nattigheid? Nou, het is echt iets van de laatste paar dagen. En gisteren, toen de commissie bijeen was om mij hierover te onderhouden, toen kreeg ik het gevoel, oh jee, dit komt niet goed. Dus het is eigenlijk nog maar heel kort. Het was echt een paar uur voor de vergadering waar de benoeming aan de orde zou zijn. U bent nooit eerder gewaarschuwd geweest van meneer Klaas, ik kijk uit, want dit zou mis kunnen gaan. Bijvoorbeeld ook vanuit uw eigen partij? Nee, is niet gebeurd. Omdat in mijn eigen partij, ook in de mensen die in mijn omgeving functioneren, mensen die ik op kennismaking bezoek heb gehad, vertel ik ook allemaal dit verhaal wat ik nu ook verteld heb. Dus het is voor mijn omgeving niet nieuw, het is voor mij niet nieuw, ook voor heel veel andere mensen niet nieuw, maar blijkbaar wel nieuw voor deze commissie. Dus in die zin, ik heb geen signalen ontvangen. Had ik dat gehad, had ik het ook kunnen nuanceren, had ik het ook kunnen veranderen. Het heeft er 7 jaar opgestaan, al met al. Dus waarom, ik ga niet mijn eigen onderspit of mijn eigen graf graven. Dit is blijkbaar nu boven tafel gekomen. Maar wat heeft u dan doen besluiten om op te stappen? U had ook tegen die commissie kunnen zeggen, ja, dames en heren, misschien klopt het niet helemaal of is het een verschil van inzicht van wat op die cv staat. Ik kan het u toelichten. Ik heb die kans gehad om het toe te lichten. Ik ben gistermiddag 2 keer over bij de commissie geweest. Ik heb met mijn partijbestuur overlegd. Ik heb met mijn fractie overlegd, met mijn fractievoorzitter. En ik heb uiteindelijk in de tekst die ik naar de commissie heb gebracht, heb ik u niet kunnen overtuigen, blijkbaar, van het integer zijn van mijn persoon. En wat zeggen ze dan? Meneer Klaassen, zo gaat het niet? Nee, dat hebben ze mij niet gezegd. Ik heb via mijn fractievoorzitter gehoord, die ook in de commissie zit, dat het niet goed zou komen. En dan kun je 2 dingen doen. Je kunt het op een stemming laten aankomen die niet leidt tot een benoembare benoemingsprocedure. Of je trekt je eigen verantwoordelijkheid. En dat is, bestuurder, trek je terug. Beschadig je partij niet. Beschadig de provincie niet. En beschadig jezelf ook niet meer dan dat al gebeurd is. Maar meneer Klaassen, u bent 8 jaar lang gedeputeerde geweest op een goede manier. Wat je ook van Job Klaassen vindt, maar u bent met verve gedeputeerde geweest. U had het op die stemming aan laten komen. Dan had u een goede kans gehad, denk ik. Ik denk dat het niet het geval is. Ik moet het echt hebben van de signalen die ik vanuit de commissie via mijn fractievoorzitter heb gekregen. Daar kreeg ik het signaal dat het niet goed zou komen. Ik heb ook met de commissaris van de Koningin gesproken, die ook onderdeel uitmaakt van de commissie. En uiteindelijk voor mij een hele belangrijke persoon is om ook deze afweging te maken. Ze is niet voor niets het voorzitter van het college. En ook van haar heb ik toch wel het advies gekregen van denk goed naar, vraag of je daar moet laten aankomen. En ik heb het daar niet op willen laten aankomen. Omdat ik ook vind dat een bestuurder ook op geen enkele manier, daar mag een twijfel over omheen zitten, dat mensen twijfelen aan je integriteit. Want elke keer als je weer in de statenvergadering of in een commissievergadering zit, dan kijken die ogen je aan en dan weet je dat dat voor jou in die situatie te ingewikkeld wordt. Dus maar ik moet mezelf dat niet aandoen. In deze kwestie waarin uw integriteit breed wordt uitgemeten door de media, betekent dat u geen enkele bestuursfunctie meer kunt vervullen?
Dat weet ik niet. Dat moet ik de komende tijd ook nog maar eens gaan aanvaarden. Ervaren bedoel ik. Want ik moet natuurlijk wel verder. Ik ben nog maar 52. Ik wil nog heel veel jaren werken. U bent een jonge man met heel veel ervaring. Maar denkt u dat er een gemeente is die u als wethouder zou willen hebben of als burgemeester zou willen hebben, waar ooit eens discussie is geweest over zijn integriteit? Ik denk dat ik op dat moment opnieuw kan uitleggen waarom dat gebeurd is. En zij kunnen dan mij beoordelen op wat ik heb gedaan in het verleden. Zij kunnen dit ook beoordelen. Ze kunnen mijn goede bedoelingen ook oppakken die ik mee heb gehad. En zij moeten dan dat maar opnieuw beoordelen. En dat zal dan op dat moment wel duidelijk worden of het wel of niet een kans maakt. Ik ga ervan uit dat de mensen in deze wereld fouten kan maken. Dat komt heel veel mensen voor, dat komt mij ook voor. Daar kun je van leren, daar kun je verontschuldigingen voor aanbieden. Je kunt laten zien dat je het goed gemeend hebt. En als het dan niet lukt, ja, dan, dat is dan heel erg jammer. Maar ik geloof er echt in dat mensen een nieuwe kans kunnen krijgen en kunnen verdienen. En ik acht mezelf in staat om dat ook te bewijzen. Waar vindt u dat u zelf een fout heeft gemaakt? Ik denk dat het achteraf, kijk, het was helemaal niet nodig om überhaupt een site te vullen met een website. Ik heb voor het beroep van een bestuurder heb ik geen diploma's nodig. Ik kan als bestuurder functioneren met de kennis en de vaardigheden die ik heb. Dat heb ik laten zien. Ik denk dat ik op die zin ook wel een goede bestuurder ben geweest die ook veel gepresteerd heeft voor Overijssel. En dat blijkt dus ook te kunnen zonder diploma. En in die zin. Je had ze niet wijzer moeten maken dan nodig is eigenlijk. Nou, ik had het ene niet hoeven zeggen en had het andere niet hoeven na te laten. Heeft u voldoende steun gehad van mevrouw Bijleveld, de commissaris van de Koningin? Ik heb goede gesprekken gehad met de commissaris van de Koningin. Want zij zou als een soort kruipolie kunnen functioneren en toch kunnen zeggen van jongens, we hebben nu een krachtig college. Gun meneer Klaas het voordeel van de twijfel. En u aan boord kunnen blijven houden. Ja, ik ga ervan uit dat zij dat maximaal gedaan heeft. Zo herken ik haar ook. Ze is vanmorgen ook bij me geweest en ik heb ook daaruit het gevoel gekregen dat zij alles gedaan heeft wat zij kon doen. Maar zij heeft ook haar rol te nemen en zij is commissaris van de Koningin. Zij moet zorgen dat het college als team en als individueel personen, dat die boven elke twijfel verheven zijn. En als er twijfel is en er is twijfel rondom mij, mijn persoon, schaalt dat ook af op het college. En zij heeft, dat ook meegewogen. En uiteindelijk de keuze aan mij gelaten. Ik heb de keuze gemaakt om mij terug te trekken omdat ik het niet verstandig vond. Dus ik heb steun van haar gevoeld. Ik heb ook steun van mijn partij gevoeld, mijn fractie. Maar ook mijn partijbestuur heeft mij altijd, al die jaren, door dik en dun gesteund. Blijft u lid van de VVD bijvoorbeeld? Natuurlijk. Ik heb zoveel aan die partij te danken. Ik heb meer dan 30 jaar ben ik actief geweest voor deze partij. En dat ik dit heb kunnen doen, beschouw ik ook als een cadeautje. En dat heb ik aan die partij te danken. En ik heb geen enkele reden om daar negatief over te zijn. Alleen maar nog meer dank dat zij vandaag, in deze moeilijke tijd, mij ook bijstaan. Mij ook helpen. En ik ben ervan overtuigd dat ik daar ook de komende jaren heel veel steun van zal blijven ontvangen. Hoe kijkt u nu terug op de afgelopen 24 uur? Nou, het is wel heel bizar dat het allemaal zo erg snel gaat. Je hoopt tot het laatste moment. Je denkt nog even dat je in een film zit. De reacties die ik van mensen ook krijg, zeggen, goh, de film is misschien morgen wel afgelopen. Er moet toch nog een kans zijn om dat te herstellen. Dit kan toch niet waar zijn? Nou, dat heb ik ook even gedacht. Maar toen ik vanmorgen wakker werd, wist ik dat de film, dat het echt is. Dus een politiek drama natuurlijk. Ja, het is voor. Voor mij, voor mijn omgeving, voor mijn gezin, voor mijn partner, voor mijn kinderen is het natuurlijk verschrikkelijk. En wat doet dat met de persoon Klaassen? Nou, ik zit wel een beetje aan de grond. Dat kan ik niet onder stoelen of banken steken. Maar ik heb in de afgelopen jaren wel geleerd om te moeten vechten. Te moeten vechten om wat te bereiken. En ik denk dat ik heb laten zien dat ik aardig wat heb kunnen bereiken. En dat die vechtlust zit in mij, die blijft ook in mij. Dan ga ik ook mee aan de slag. En niks of niemand krijgt mij eronder. Wees daar maar van overtuigd.